Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland strijden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet, het IJzer-IJsinga Planetarium in Frensjer. Hij had je botten. Hij zie het in de kerken. Hij is hier als jongetje naar de kerk geweest. En ja, dat is echt zijn jeugd. Op het terp van de Riep kun je hier over het loon uitzien, aan de andere kant van de kerk. Het is een schitterend plakje. IJzer-IJsinga, bij zijn libben al verhoord verneemt, wordt hij zontje 44 onder de voet van de kerken van Droriep binnen in een net onbemiddelde familie. Zijn heid is wolkammer, in een tijd dat Frieske skippenwol over de hele wereld exporteren wordt. IJzer gaat voort nijdelegere squallen bij zijn heid ontwerk in de wolkammerij. Maar vanwege zijn uitzonderlijke intellect regelt zijn heid dat er in Frensjer les krijgt in de wiskunde. Op 15-jarige leeftijd schreef IJzer al een manuscript van 650 zijden over wiskundige vraagstukken. Het was een toebaasje, zeg maar. Hij ging naar Frensje toe, naar een wiskundeleraar. Die joeg hem les en hij maakte die opgaves. En op een gegeven moment dan maakte er een tweede manuscript, dus een tweede boek. En dan just, hij wordt beter als zijn leraar. En dan gaat er naar je ding, meidje. Maar dan is er wel zontje. En dan maakt het er beschrijvingen van de mannen en hoe dat werkt. Dat is echt heel intelligent. Dat boek met die maansverduisteringen, dat hij maakt op een gegeven moment, dat is zo ingewikkeld. Een hoogleraar van de universiteit in Frensje die shut dat op een gegeven moment en die zei van ja, dit ken hij net. Hè? Dit maakt je de meesten in Parijs. En dat had hij ook maken. En toen wie hij nog een zoontje, die meesten in Parijs, dat we een geleerde faraoonsteende astronomen. Maar het is zo bijzonder dat een jongen zonder feitelijke opleiding dit zichzelf aanleert. Hij was zeer begaafd. Als IJzer-IJsinga 24 jaar is, keepert zijn heid een huis voor hem en zijn vrouw op een A-locatie. Net vier voor het steertige stadhuis van Universiteitsstad Frensjer. Er brekken gouden tijden over IJsinga. Hij is succesvol als wolkammer en had somtijden wel 200 mensen in dienst. Den jonken zit er ook nog eens in het stadsbestuur en spant hem in voor de oprichting van een weeshuis in de stad. Maar zijn magnum opus is toch wel het planetarium, dat er tussen zontje 74 en zontje 81 in amper zo'n ier bouwt in zijn eigen huiskamer. Wat we hier zien is een heel nauwkeurig schaalmodel van het toen bekende zonnestelsel. En hij heeft het zonnestelsel 1000 miljard keer verkleind om het passend in zijn woonkamer te krijgen. En dat betekent dat 1 millimeter hier boven ons hoofd gelijk is aan 1 miljoen kilometer in werkelijkheid. En daarnaast heeft hij allemaal klokken ingebouwd die de actuele stand aangeven van de opkomst van de zon, de maan, de schijngestalte van de maan, zons- en maansverduisteringen, het tijdstip van de dag, de juiste datum. Alles wordt hier in beeld gebracht. Dus centraal zien we de zon staan met daaromheen de toen bekende planeten, die allemaal met werkelijke snelheid rond de zon draaien. Dus het is in beweging. Mercurius gaat bijvoorbeeld in 88 dagen rond de zon, de aarde in een jaar en de toen verste bekende planeet Saturnus ruim 29 jaar. Toen ik hier kwam werken in 2001, dus zo'n 15 jaar geleden, stond Saturnus dus aan de andere kant van de kamer. Dus sinds al die jaren is hij nog maar halverwege gekomen in zijn omloop. Dus om het helemaal mee te maken zou ik hier nog 15 jaar kunnen werken. Elke bezoeker van ons krijgt hier uitleg
Of het nou mensen zijn uit China of uit Spanje of een groep Nederlanders. Iedereen krijgt in zijn eigen taal zoveel mogelijk uitleg. De mensen gaan hier zitten en zien een plafond met bollen eraan en wijzers. Het moment dat je gaat vertellen dat het gemaakt is door een wolkammer, die door voornamelijk zelfstudies zichzelf veel geleerd heeft. En dat het ook allemaal werkt. Dan zie je letterlijk en figuurlijk echt wel eens de monden openvallen. Historicus Arjen Dijkstra had 4 jaar lang in binnen- en buitenland wetenschappelijk onderzoek gedaan naar het leven en de betjutting van IJzer IJzenga. Het mythische beeld dat IJzenga als een eerme en gewone man in staat wie een planetarium te bouwen, klopt het al heel net nevens hem. Het beeld dat wij hebben is van de eenvoudige zonderling. Van de man die het alleen nog op zolder een planetarium in elkaar zet. Dat klopt het net, van geen kant. Het was net een eenvoudige man. Hij was goed in wiskunde, goed in astronomie. Hij was politiek goed. Hij zorgde goed voor mensen. Hij had een goed bedrijf. Werd hij, dus ja, hij was gewoon echt een bijzondere man, maar het best had. Vanuit hier wordt echt alles beneden aangedreven. En het is een stelsel van tientallen houten wielen, sommige zo groot als deze kamer, maar ook allerlei assen en ronsels en schijven. Daarop aangebracht een kleine 6000 spijkers, wat als het ware de tanden van de tandwielen zijn. En het wordt allemaal centraal aangedreven en dat maakt het heel bijzonder vanuit één centraal punt, in wezen een gewoon Fries uurwerk. Dus één slingerklok drijft het hele systeem aan. En alle functies beneden in de kamer, alle planeten die bewegen, de zons- en maansverduisteringen, opkomst en ondergang, het wordt allemaal vanuit dit radenwerk aangedreven. Er zijn geen tekeningen in ontwerpfase achtergebleven. Hij heeft achteraf wel een uitgebreide handleiding beschreven, maar het voorwerk staat niet op papier. Ik vergelijk het wel eens met een blindschaker. Er zijn ook mensen met een groot brein, die kunnen bij wijze van spreken tegen 30, 40 tegenstanders partijen winnen. En dat doen ze door al die partijen natuurlijk in hun gedachten te visualiseren. En zo stel ik me ook wel eens voor dat IJzenga met dat geweldige brein van hem overdag tijdens het wolkammen en dergelijke ook nadacht over de constructie van zijn planetarium. Jean-Henry van Swinden, hoogleraar aan de Universiteit van Frencher, komt er al gauw achter dat de jonge IJzenga wat uitzonderlijks bouwd had in zijn huiskamer. Van Swinden publiceert over het werk van IJzenga en dan gaat het baltje rollen. Binnen een paar jaar is over de hele wereld bekend dat er een bijzonder planetarium in Frencher zit. Dat ging viral. Dus in één keer weer het overal bekend, lijkt het wel. En dat is dat in een paar minuten, doen we het in een paar uur. Maar Nederland, Duitsland, Amerika zelfs, Engeland, Frankrijk, overal hinden ze het over dat planetarium. Meestal zijn verbuisterd dat zij iets bestaan kon. Meestal kwamen daarna heel gauw al naar het planetarium toe. Dus ja, dat sloeg in als een bom. Dit zijn de grote vragen van het leven een beetje. Waar zijn wij? Wat is de wereld? Het is, op een bepaalde manier is het echt Star Trek, maar dan in de 18e eeuw. Ja, het is een reis naar buiten de Ieren. Voor u is het heel bekend. Doen we het dus onbekende informatie die dat in eerst schenk is en begrijpelijk maatje is. Maar het gaat IJzenga net altijd van de wien. Als hij te volle kritiek had op de plaatselijke en provinciale autoriteiten, maar er vlechtje naar Duitsland. En wordt er veroordeeld dat 4 verbanning uit de provincie Friesland. Het binnen 3 jaren voor IJzenga. Eén keer waarom in Frencher manifesteert hij hem vooral maatschappelijk. IJzenga wordt deputaire, parlementslid, krijgt als derde Nederlander een koninklijke onderscheiding en koning Willem I keert het zelfs in planetarium voor 10.000 goenen, om de nalatenschap van IJzenga zeker te stellen. Ik denk dat er net een mooie plak is, daar is nog bijna uitlezen kist. Hoe werkt dat nou met de zinnen en met de ieren om de zinnen?
Dat is de kracht van het planetarium. Nog altijd. Is nergens op de wereld hebben we zo'n ding. Dat bestaat gewoon net. Iets wat al meer dan 200 jaar op die manier functioneert. Dat is echt ongelooflijk bijzonder. Orenwieke, de einduitslag van het mooiste van Friesland. In een speciale live-uitsturing van Omroep Friesland Televisie. Vanuit de Blokhuispoort in Ljouwt.